Goedemorgen, we zijn in Berlijn. Ik ben hier voor Maybelline. Vandaag ga ik zoiets vet doen. Ik ga namelijk boksen, of kickboksen eigenlijk, met Adriana Lima. Het is voor pers-event, het is voor de lancering van Maybelline Puma make-up collectie. Nou zit het zo, die collectie wordt dus gewoon niet in Nederland verkocht. Ja, gisteren had ik heel vet feestje. Check de vlog van gisteren. Daar was ik de fashion show. Maar ik mocht hierbij omdat ik zeg maar boksen en zo. Dat is natuurlijk helemaal mijn ding nu. En dat ik zeg, ja, ik vond het zo leuk bij je passen. En we hebben het gevraagd en je mag ook meedoen alles. Dus yay! Oh my god, I'm so excited. Ik ga jullie wel even de producten laten zien. Maar weet dat ze dus niet in Nederland te koop zijn. Helaas. Ach, ik snap echt niet waarom. Want als ik snap het, maar ik vind het zo jammer dat wij in Nederland echt heel vaak bepaalde producten niet hebben. En denk ik. Weet je hoe grote make-up lovers wij zijn? Breng gewoon alles naar Nederland, want we love it all. Oké. Hier wat collectie dingetjes. Ik ben vooral benieuwd naar deze. Chrome highlighter in knockout. En dit zijn dan de lipkleuren. Dit is de mascara. En dit zijn van die metallic oogkleurtjes. En het is me nog niet helemaal duidelijk of het zeg maar producten zijn die helemaal sweatproof en zo zijn. Maar ik vind in ieder geval de verpakking super, super tof. Ik ga nu naar het ontbijt en dan strakjes inpakken en gaan. Oh, en ik heb een hele vet Puma outfit. En dan mijn sportoutfit. Het is een Puma outfit in legging. Die een piepklein beetje klein is. Maar goed, daar, want het is sport. Het, ja, boeien. Dan een crop top. Ik zag het liggen. Ik dacht, nou, maar het is oké. Het is oké. Dan zit daar een sport BH onder. En dan heb ik deze sportsneakers gekregen. Superleuk. Dus dit is mijn outfit om te boksen zometeen. Oké, ik ga ontbijten. Daarna heb ik nog ongeveer een half uur om de kamer op te ruimen en spulletjes in te pakken. Ik hoop dat het allemaal gaat lukken. Ik heb extra schoenen in mee. Maar moet lukken. Ik heb alleen handbagage. Moet lukken. Ik heb net even ontbeten. Echt alle influencers zitten zeg maar vol in de make-up. Terwijl we zo gaan boksen. Ik weet niet. Zouden jullie... Wat, hoe zou jij... Misschien is het de pressure die ik totaal niet voel. Maar hoe, wat zou jij dan nu vol in de make-up gaan? Dat je weet, ik ga straks met haar boksen. En waarschijnlijk op de foto gezet worden met haar. Maar je gaat wel boksen. I don't care. Maar misschien dat ik een highlighter hier doe. Maar dat is meer omdat ik het mooi vind. En ik wil die highlighter. Oké, de highlighter. Die heet dus Knockdown. Ik zit jullie echt blij te maken met Doei Mus, want dan kan je dus niet in Nederland kopen. Maar ik ga hem even opdoen. Oké. Zo. Dit is Molten Rose Gold. Kijk. Ha, terug naar beauty bloggen vergelijken. Deze is wat lichter, die is wat warmer. Zie je? Wel mooi. Alright, tijd om in te pakken en heel goed te kijken waar ik al die vloeistoffen ga laten. Maar dat moet lukken. Ik ga een tasje vullen met vloeistoffen en schoenen en proppen en we komen er wel. Oké, de situatie is het als volgt. Ik ga zo meteen natuurlijk dat boksen doen, kickboksen. Daarna ga ik daar douchen. Tijd om te douchen en even om te kleden. En ik weet niet of de meeting weer tevoren of daarna is. Het maakt niet uit. In ieder geval daarna is het tijd om op te frissen. Dus welke spullen neem ik nu mee als in naar de kickboxles na afloop? En ik heb dan de vloeistoffen, want later vandaag vlieg ik weer. Deze dingen zaten in mijn goodiebag trouwens gisteren. De Coco Bronzer. Een Light Cool 100. De lipstick in 376. En de Snap Scarer die je dus met warm water eraf kan halen. Ik heb zoveel vloeistoffen. Oké, wacht. Wait, let me think. Wat heb ik zo meteen? Ja, of ik neem die hele beauty tas mee. Dat kan ook. Wacht. Misschien moet ik eruit halen wat ik niet nodig heb. Ik heb alles nodig. Ik wil alles. Sieraden. Misschien moet ik hier mijn liquid tasje van maken. Ik doe veel te moeilijk. Ik gooi alles hierin. Alles. Neem ik die mee, though? Heb ik alles nodig? Nee. Oh, frustrerend dit. Dit vind ik altijd de stress van inpakken. Ik heb nog geen parfum opgedaan. Niet mijn mobiel lader vergeten. Wacht. Let me think. Oké, weet je wat? Ik gooi alles hierin. Dat is wat ik ga doen. Ik gooi alles daarin. Hier zitten wat sieraadjes in. En dan zoek ik het later daar wel uit. Ik neem gewoon die hele tas mee. Ja, ik zit te moeilijk te doen. Want ik ga zo meteen toch ook weer daar dingen gebruiken. Dan moet ik het weer in het tasje doen. Zo, hoppakee. Hele beauty tas mee. In de gym gaan we een vliegtuig ready maken. Zo. Het is meer beauty dan kleding. Maar hey. Ja. Hoppakee. Dan heb ik hier mijn schoenen in. Voor straks. Zo. Hoe we vervolgens in dit gaatje dit allemaal gaan proppen. Dat is een probleem voor future, Marcia. Ik heb nog wat tijd over. Dus ik zit een beetje op Instagram en zo.
Ik heb echt nog een uur. En ik had dus gevraagd, ik had dit gepost. Mocht je me nog niet volgen, mijn Instagram is Beauty Girls. Dit is een foto die gisteren gemaakt is. Dit is een filterding dat voor degene die het zich afvroeg, dat is nep. Dat zie je ook wel op zich, maar... Nou. Anyway, ik vroeg, wat is jouw favoriete onderdeel van vlogs? Wat wil je graag vaker of uitgebreider zien? Nou ja, dus het is vooral koken. Ik wist niet dat jullie koken zo leuk vonden. Het is echt koken. Planner indelen heeft heel veel likes ook. Ik heb nog niet alles gelezen hoor, maar boodschappen, opruimen, koken. Opruimen, ja, met Foef samen dan vinden mensen ook wel leuk. Make-up, koken. Ik weet een food, everyone loves food natuurlijk. Maar ik weet niet dat jullie dat zo extreem leuk vonden. Dus ik ga mijn best doen om gewoon, het sowieso motiveert het mij om nu nog meer te koken, zeg maar. Maar ik ga mijn best doen om het vaker te filmen. Receptvideo's is lastig, want de lat ligt extreem hoog voor receptvideo's. Dus ik voor Beauty Gloss wel eens, want dat heb ik vaker gedaan. Dat ik zeg maar iets uit wat populair was in een vlog, bijvoorbeeld in een receptvideo deed. En dan filmde ik dat en dan vonden mensen dat allemaal niet professioneel genoeg. Of dat, nee, het is oh, wat amateuristisch en dit dat je denkt, ja, sorry, ik doe het wel niet meer. Want dat is voor mijn algoritme ook niet goed als het zeg maar duimpjes omlaag krijgt, weinig views. Dus toen dacht ik ook, ja, dat, ik denk dat ik dat niet echt meer ga doen. Maar als jullie het leuk vinden, kan ik stukjes in vlogs doen. Het wordt alleen misschien lastig terugzoeken. Als in, ja, of ik moet een afspeellijst maken met vlogs met recepten erin, dat kan ook. Alleen dan zal je het niet echt in de titel zien wat het recept is. I don't know. Ja, of ik moet... Zou je dat zo handig vinden? Dat ik een afspeellijst maak met vlogs met recepten in verwerkt. En dat ik dan daar de vlogs doe waar ik soort van... Maar het zijn niet allemaal mijn eigen recepten. Dus ik weet eigenlijk ook niet in hoeverre ik dat kan doen. Weet je wel? Voordat ik iemand anders een recept loop te rippen. Ja, of ik pas het iets aan. Dat doe ik sowieso eigenlijk wel. Nou, laat me weten wat jullie zouden willen. Ik ga proberen in ieder geval alle kookdingen zoveel mogelijk te filmen. Oké, ik ga uitchecken en dan boksen. Woehoehoehoe. Ik ben in de boksschool hier. Kijk nou. De ring. Woehoe. Ik ga zo meteen hier boksen. Leuk. Kijk even naar alle verschillende soorten boksballen. Hier die noot. Dit. Die. Hier een hele ruimte. Die koon. Een handdoekje met mijn naam. Oké, ik heb lekker geboxt. De helft is gestopt om Insta-foto's te maken van zichzelf heel schattig met boxingschoenen. En de andere helft is er hardcore voor gegaan, dus ook dingen en zo. Oké, Adriana komt zo, we mogen vragen stellen. We zitten hier in een kringetje met z'n allen. Great. Finish workout? Yes. How was it? Good. I'm sweating. That's a good sign. You guys were at the party yesterday? Yeah. Yes. You had fun? Yeah. Mm-hmm. Which kind of workout do you guys do? Boxing? Yeah. Really good boxing, a bit kickboxing, but I hope you like it. Yeah. It's just, I have a question about when you want to do your workout, but it should be like something to stress down. Maybe not something. What? When you want to do your workout, but it should be like stressing down. What kind of workout do you do? What do you mean stressing down? Yeah, like take rope for a walk or. For me to calm myself down, boxing is the workout. Yes, because if I walk, I would think more. Whatever it is, if I'm stressed, if I walk, I would be thinking too much. So I like boxing because it's intense, like workout. So that way I have nothing in my head and I just focus on whatever I have to do. Yeah. Do you also stretch after a workout? Like stretching and... You're supposed to stress, not stress, like stretch. Yeah. But usually, sometimes I don't do it. But yes, I don't do it. It depends. Yeah. Okay. So can I ask, how often do you work out? I try to work out like 6 times a week. I take one day off. But when I travel, sometimes it's hard to keep up.
you know, so when I travel, it slows down a little bit. Mm-hmm. But then when I am back home, I'm at the gym, like, every day. In the morning, or? I usually go in the morning, like 10. I start at 10, is 1 hour. Okay. Cool. It's not easy, I have to say. I'm not gonna lie. There are days that I'm like, yes, I'm going for it. There are days that I'm tired. I wanna wake up. I wanna be in bed, you know. And I just do it. I turn into automatic mode. I just go and I have it done. And you feel good after you accomplish. You will feel good. You know, if I don't do it, I feel guilty. It's worse. So I just have it done. I just go for it. I have one more. I don't know if you got the time for it, but the new line with the maple, I know you love grip, but have you got the time to try them and maybe yes. Have a favorite? Yes. My favorite thread for me. Yeah. You know, with the team, maybe the team were in New York City, and I was wearing red for me on the street, and we were going around and just grabbing people in the streets, like whoever, and we were trying all the colors. Mm. Yeah, and like right there, like real deal. Yeah. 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 What's your all-time favorite cream in your product? Oh, I have a few. I use BB cream, like it's a most have for me. Temptation mascara, Snapscara. Okay, and then there is my number one, which is Super Saiyan. I think it's the best creation of all times because you just apply the lipstick and you don't have to worry about. Do you like to do your own makeup or do you like anybody else do it on you? I prefer makeup artists to do my makeup. By the way, that's Grace. Right, that's it. Hi, for the fashion show yesterday, and usually when we work with Maybelline, she's the one like responsible for the looks. Yeah. She's an easy therapist. So obviously, mud on her and she'll. She's really talented. She's really incredible makeup artist. I prefer someone to make it like my makeup. Yeah. I can do like very light. I can do it. But if something more, like, I cannot do a smoky eye, that's for sure. I try a million times, I cannot pull out. No, I cannot do it. So I prefer someone else to do it. Yeah. So how often do you wear makeup when you're not working? I'm not joking. Like, my makeup when I'm not working, it's mascara and lipstick. Mascara, lipstick, and blush. Always. Always, always, always. Every day. And do you put makeup on when you do your workout? I go to the gym with mascara and lipstick. Yes, that's what I wear. And in my selfies sometimes, like I see the comments of people, they're like, she's wearing mascara. She's wearing yes. Hello. Why not? Do you have any tips for staying healthy? I always wanted longevity for my personal life and for my job. I've been working as a model for over 20 years, and I started taking care of myself since, food-wise, I started at 15. But of course, you have to maintain the balance. It's okay to cheat, you know, you gotta be happy, you know, you cannot be so strict. Working out is something that I started at 19 years old. That's when I was introduced to boxing. Yeah, and I loved it. So since I'm 19, I'm in the gym. And skincare,
also I started like super young at 17, and people would tell me, ah, you don't need it, you know? I'm like, yes, but I'm not gonna wait until I need it. I'm gonna prolong the aging, you know? That's what you gotta do. So everything I started earlier, at an earlier age. Yes. So what's it like working with a brand like Maybelline? It was a big accomplishment in my career. It's a very global brand, and I feel honored to be part of this brand because how they represent women, empowering. I mean, you saw yesterday like the diversity on the runway and the values that this brand carries to women and the empowerment. So I feel like really blessed to be part of it. It's been over 15 years that I work with. Almost 20, by the way. I started at 19 years old. Yeah. I'm 37 now. Yeah. So this is our new partnership, Maybelline with Puma. I became ambassador of Puma last September, and Maybelline came in and created this new collection for directly from the streets to the gym, something that it's long-lasting and is sweat-proof. And I'm so excited about this. You guys are so lucky, you know, because this is the first place to launch. It was here, you guys got to see it and have it and experiment before anyone else. Yes. And for the collection, did you have a chance to see it? Mm-hmm. You yes. saw it? We saw it already. Like the prom, highlighter. So what did you guys try? Did you guys try the new Puma? The highlighter? Yeah. It's so pretty, lotion. Yeah. Yes. I was in mascara, I just tried it. Will it also be like sweaty? Yes, it is. But it's sweaty. Yes. Yeah. It does last, it's crazy. Yeah. I have tried. It's insane. Yeah. Yesterday at the runway, like when I finished the runway, I was like sweating like crazy. She saw it, like I was pouring. Like, I sweat a lot. And it did not move. Wow. Yeah. Good thing you can like do your workout and go out after without mixing it. Or yes, I do that all the time. Yeah, because the gym I go in Miami, they don't have like it's like a really old-fashioned gym. They don't have locker rooms, so you walk in, you work out, you sweat like crazy, and you don't shower after. And sometimes I don't have time because I have to pick up the kids on the school, so I just go like that. Until I'm back home. Yeah. Do you box every time you work out? It depends. Now it's boxing, but some days like we do different workouts just for strengthening and get stronger punches or whatever. We work with the feet. We do some lifting sometimes and cardio. We run. Sometimes we go to the running track. So it depends. Do you have a personal trainer or do you work out yourself? I have a personal trainer, but sometimes I work by myself too. I work out by myself. Yeah, when I travel. Yeah. When you travel and you have different cultural, do you have like a secret tip for a small workout in the room? Okay, it depends. Like you can do shadow boxing. Yeah. You know, it's super easy. If you go somewhere where they have high ceilings or space, you can just bring a rope, you can jump rope, okay? Or you can do something, there is one exercise that I do sometimes, it's called dead by burpees. So you go like one burpee, and then you take like, I don't know, like 20 seconds rest, two burpees, and then three, and then you go up to 15 burpees, you get there, and then you go backwards. Yeah. That kills you. Yeah. Okay, if you can create your own dream product with Maybelline, like this is your name on it. Oh, I think they created already, which is like matting super safe.
Yeah. I put my name on it in every single collar. It's incredible. Yeah. Do you never wear gloss? Sorry? I like matte colors, like lipstick or like gloss, like it has to be matte. Okay. Are you vegetarian? Sorry? Are you vegetarian? If I'm vegetarian, you know, I tried to be last year and I did succeed for some time, but I wasn't feeling well after that. I don't know why, like, I did not have enough energy, and I have a nutritionist, and she was like, you gotta eat some meat, at least fish or something. And then I decided to give up, and I said, okay, so I'm back to the normal meat. Yes. I have a question. Because you work out so much, how do you do that with your hair? My hair, it's my problem. I'm Latino. My hair is dry, it's curly, it's crazy. I have the wildest hair, you can imagine, like this. Yeah. So I'm very self-conscious about my hair. So when I work out, I have my hair like this in the ponytail or a braid, which I love actually when I do the braids. And you sweat. Yeah. For me, the workout, you have to be wet with sweat. If you don't have that sweat, it's not a workout. Are you washing your hair after every? No. And I know it sounds very disgusting. No. Because my hair is super dry. And washing every day will not be good for my hair type. So I just, like every 2-3 days, it depends, I wash it. I kind of like when it's dirty and messy, and I don't like to brush either. I just let it like crazy. I like it, I think it's cool. Okay, thank you so much. Okay, ready? Respect. 1, 2, 3. Deze is leuk. Wat doe ik hier met mijn hand? De claw. Ik heb net gedoucht. Ik ben net opgekleed en ik ben met opmaak. Ik ga jullie mascara opdoen. Ik heb een beetje van de kleur opgedaan van de Koemalijn. Laat die bij ons te komen. Jongens, kijk dan. Het kwastje lijkt echt extreem op mijn Helena Rubinstein. Kijk dan. En mijn wimpers lijken ook zo fluffy. Let op. We gaan nu terug naar het hotel. Dit was super leuk. Ik voel me fris. Let's go. Look of the day. Hier een vlieg ik. Poema, het was ook nice. Oké, dit was leuk. Wat een leuk event. En leuk om te volgen. We zijn weer in het hotel. Lekker een zoete aardappel. En dan strakjes vegan sushi. Als er zo aankomt. Lekker. Kijk, vegan maki sushi. Oké, het lijkt erop dat het past. Dus dat is top. En terug naar Nederland. Een soort van obsessie door deze combinatie groen, turquoise groen is met deze groen. Ik zit in het vliegtuig en hoe lekker. Ik heb dus die jas. Het is gewoon eigenlijk een soort deken. Kijk, zie. Dan kan ik zo lekker liggen. Of die komt me zo halen en die belt net van, we hebben geen eten. Nou, hij heeft dus alles oplopen vreten. Dus ik ga even een pastaatje halen. Makkelijk. Hoppa. Daar is Foefje die me op heeft gehaald. Hallo. Wij zijn inmiddels een paar uur verder. Foefje heeft natuurlijk lekker gekookt net. Een pastaatje met van alles. En ik heb een theetje gezet. Foefje is nu aan het inpakken, want hij gaat dus morgen naar Barcelona. Dus we zijn echt soort van 4 dagen zonder elkaar. Nu even snel wel. Hier, lekker. Alright, het is bijna middernacht. We gaan slapen. Foefje morgenochtend om 6 uur naar Schiphol brengen, zoiets. Nee, ik zeg het verkeerd. Zo, hij moet 6:30 op Schiphol. Ja, 6 uur gaan rijden. Dus dat. Dus ik ga slapen. Wel tussen, bedankt voor het kijken. Ik zie jullie morgen weer. Bye!